Stel je voor, heel veel mensen om je heen. Een Instagram vol volgers en toch voel je je alleen. Stel je voor, ouders die om je geven. Maar je durft ze niet te zeggen wat er in je hoofd blijft leven. Want niemand snapt hoe je je voelt of het gevoel dat je laatst had. Hoe kun je nou beschrijven wat je zelf niet eens snapt? Stel je voor, je zou best wel willen praten. Maar het voelt niet als een optie, dus je kiest om het te laten. Want wat als je dan een loser bent of echt niet wordt begrepen? Als je uitgelachen wordt om juist hetgeen je wilt bespreken. Dus je houdt je afstand, houdt je emoties liever binnen. En je zegt dat praten toch niet hoeft, wat valt er mee te winnen? Maar je voelt je alleen en je gedachten voelen eenzaam en het wordt een probleem. En je wilt zo niet langer doorgaan, dus je weet dat praten moet. En je wil het wel proberen, maar je weet gewoon niet hoe. Want hoe is zoiets aan te leren? Het is moeilijk zo, zo alleen in je hoofd. Maar je moet die woorden kwijt. En zo spreek je je uit, voor het eerst bij een bekende. En wat blijkt daar nu uit? Wat je voelt, dat wordt erkend. En de dingen die je nu beschrijft, die voelt die ander ook. En ineens is er erkenning van wat eerst zat in je hoofd. En ja, die stap om te praten, die zat je best hoog. Maar nu je masker niet meer op zit, loop je met je hoofd omhoog. En de volgende keer dat je loopt met een probleem, bespreek je het meteen. Want jij weet, jij bent niet alleen.